Welcome. This is the energy vibration lezing for Juni en ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Month of Juni is the month of geduld and balance, and this is best wel positive alignment of energy come up for Juli in the month of Juni. In the month of Juni is over balance and we have the energy of innerlijke tempel. Dat betekent dat je gaat met je innerlijke kracht. Oké, je gaat de innerlijke kracht, je inner kind even gaan benaderen voor some sort of informatie dat je wil best wel hebben. Oké, en dat is best wel goed. Then we have the energy of the Council of Light. And the energy of the Council of Light is that heel veel informatie komt buiten. Informatie dat jullie was niet van op de hoogte. Starseed mensen, je krijgt connectie met je light energy being. And this is best wel good positive alignment of energy come up for Juli. And this is zeer positive. Dus dames en heren, het is een maand waar heel veel informatie komt even boven water. En dat is goed. Receive. Neem aan, dames en heren, van wekens doordat sommige van jullie geef. En nou is het tijd voor jou om het terug te krijgen, oké? Dus zoals als je geef. En nou, het is tijd open, want nou goede dingen komen in je leven. Sommige van jullie hebben mee te maken met hunger, boosheid. En boosheid over een situatie dat is onterecht tegen jou, dat is gebeurd. En je wordt zeer boos over een situatie waar een vrouw heb je heel je onterecht. Een vrouw heb je onterecht behandeld en onterecht deceptive situaties zit te doen, oké? Prosperity, dat betekent sommige van jullie open up omdat je krijg onverwachts, krijg je some sort of a positive cadeaus, verrassing. Als je bent op zoek naar iets en je zit te wachten op een baan of dat soort van ding. Ongelooflijk, iets komt binnen en mensen is nou van op de hoogte dat hey, ik heb gevraagd aan de universe en de universe hebben mij wat gegeven. Je bent dankbaar voor dit. In de eerste week, de Raad van Fortune brengt geluk voor heel veel van jullie terug. En dit is best wel goed. Het is een maand waar fortune, geluk is hier. Voor heel veel van jullie open up voor deze energie, oké? Dan we zien dat sommige van jullie hebben mee te maken met een ramli of een boodschappersoon. En deze is een ogen opgeleid mensen en some sort of a deceptive spelletje met deze mensen. Dat mensen komen achter wat deze vrouw heeft gedaan. Sommige van jullie vrouwen hebben some sort of a rechtszaak met de kinderen. En dat wordt gebalanceerd uit, oké? Dan we zien dat sommige van jullie vrouwen gaat even opgeven dat je partner is manipuleren en gebruik macht tegen jou. En sommige van jullie krijgen helpen om even uit deze ongezonde relatie uit te komen. Je ziet je kinderen om te beschermen. In de tweede week, some sort of a bericht komt over some sort of a verandering. Positive bericht, some sort of a bericht komt over some sort of a verandering. En sommige van jullie krijgen een bericht dat je fortune komt terug. Hier zien wij dat sommige van jullie vrouw gaat gescheiden en weggaan van een manipulating person dat probeer je en de kinderen mishandelen. Je man zit je te mishandelen en de kinderen en je gaat even hulp opzoeken. Succes voor sommige van jullie dat had some sort of a problem met een override instantie. This override instantie or international community bedrijf komt achter that there was some sort of a false plane met heel veel geld. So it says heel veel geld was genomen van sommige van jullie
of gestolen van sommigen van jullie. En de corporation hebben het onderzoek en kom achter de waarheid. Geheim houden over op de workfloor of geheim houden in een zakelijk service of geheim houden met de overheid institutie organisation. Okay? Some sort of a geheim houden, geheim dat ze hebben gehouden. Mensen nou komen achter, nou mensen zitten wasselen voor ze bezetting van wekens doordat iemand probeert mensen in bezetting te genomen on the false pretend. En mensen komen achter dat een professional persoon samen met zijn kinderen probeert andere mensen op te lichten van de bezetting. En hoe ze hebben het gedaan is door een criminal manier om te doen. Geld komt terug in de maand of Juni. Dus is geld misschien van de belasting. Ja, want het hebben overheid, instituties, organisaties. En heel veel geld komt terug voor getrouwde mensen en dat soort van ding. Ik zie dat als jullie... er was een probleem. Ik zie dat die gaat echt iets onderzoeken en recognize dat jullie moeten meer geld even gaan terugkrijgen. En jullie krijgen soms soort van teruggaaf van de belastingdienst in juni. En eind komt, als jullie hadden een scorpion dat was opgesloten in de gevangenis of zo. Deze persoon wordt vrijgelaten, oké? Dat is goed. Het moment komt voor een valse persoon. Mensen recognize dat deze persoon was zeer false en wat deze persoon heeft gedaan. En het moment komt op dat betekent een eind, omdat ze recognize dat deze person was false en probeer mensen op te lichten en neem dingen van andere mensen. En ik zie dat ze hebben deze mensen gepakt. Sommige van jullie hadden some sort of a problem met een overheidsinstantie en het had mee te maken met geld en ze nou gaat even recognize dat sommige van jullie en je partner was opgelicht, heel veel geld en ze gaat de situatie oplossen. En ze komt achter some sort of a geheimhouding van een corporation institution. We gaan even kijken. De eerste week is de Raad van Fortune. En heel veel van jullie krijgen materialistic stability. It says some sort of a financial help come in voor heel veel mensen. En dat is best wel goed. Moeders met kinderen, dat soort of a thing. Moeders dat had kinderen bij zich niet gekregen, dat soort of a thing. Moeder dat je ouders, je kinderen, vader had niet kinderbijslag betaald. Dat komt terug heel veel in juni. Sommige van jullie hadden some sort of a machtspeling met een ex-boss of supervisor of je ex-manager en some sort of a contract. Het komt tot een eind nou en ik zie een tower moment voor some sort of a false contract dat een ramly of boodschap person have creëerd. Or it could dat sommige van jullie komen achter dat je man was al getrouwd. Dat eerlijk komt tot een eind. In de tweede week, je gaat vooruit gaan, jullie vrouw. Sommige van jullie vrouw gaan je man verlaten. Je recognize dat je man was niet eerlijk en oprecht. En je man heeft je macht spelen. En je man heeft je mishandeld. En sommige van jullie gaat de geheim over je man verteld. En je krijgt some sort of steun en support en out of some sort of oneerlijke relatie, oneerlijke situatie dat je man is teruggekomen. Oké? Dus je komt daaruit en je wordt succesvol weg van deze man, omdat ze recognize de machtspeling dat deze man had over jou. Geheim komt uit en mensen is nou van op de hoogte. Een zeer tower moment en een eind komt voor een zakenman. Deze zakenman heeft zijn macht gewoon gespeeld en creëert heel veel problemen voor andere mensen en heeft andere mensen opgelikt samen met zijn vrouw. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie moeilijkheid voor deze zakenman en zijn familie en zijn vrouw
van wekens doordat mensen have recognized hoe deze zakenman zaken doen en hoe hij heeft creëert heel veel problemen voor een family en hoe hij probeert families op te lichten van zijn bezetting. En het komt allemaal boven water. De laatste week, de water, is een waterweek en het is de eind van some soort van moeilijkheid dat sommige van jullie had gelopen in. En het heeft mee te maken met oneerlijkheid in een huge international corporation of some soort van organisatie dat creëert moeilijkheid en het komt tot een eind. Het touwmoment komt omdat het geheim is nou uit. Eind van jullie mensen is nou van op de hoogte, de geheim. En ik zie dat some sort of eind komt van een crave en een scorpion vrouw. Omdat mensen komen achter dat een crave, ik ken een crave of een scorpion. Wat ze heeft gedaan en hoe ze heeft gecreëerd some sort of a problem. Dan we zien de energie van de keizenaar. En de energie van de keizenaar heeft mee te maken met some sort of a oneerlijke situatie dat is gebeurd. En mensen is nou van op de hoogte dat mensen in de macht have some sort of a problem en situatie kan manipuleren. En het komt best wel uit. Oh ja. Dus we zien moeders, heel veel mensen dat is getrouwd en zit in some sort of a ongezond relatie. En je wordt mishandeld door je man en eind komt eraan. Beoordeling over some sort of a geheim contract dat was gehouden komt ook tot een einde. Dus heel veel van jullie gaat overkomen. Jullie vrouw dat er was some sort of a reisdocumentatie of zo dat was gestolen. Mensen komen achter wie heeft het gedaan. En die gaat het goed rechtzetten van wekens dat mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelen dat mensen hebben gecreëerd en de problemen dat mensen hebben gecreëerd voor heel veel van jullie. Het moment komt op voor crave en ze huwelijk, crave en contract, de geheim van de crave. Geheim contract dat was gehouden en eindkom mensen is nou van op de hoogte. En Leo heeft some sort of a geheim gehouden en some sort of a geheim contract that was created by een Leo mensen is nou van op de hoogte. En neem echt een eind en breng een eind hier aan. Heel veel van jullie getrouwde vrouw hebben gewoon problemen met je man en je gaat besluiten deze relatie te verlaten omdat je recognize this relatie is niet goed. De energie van de zon dat sommige van jullie vrouw wordt succesvol overkomen. Some sort of oneerlijke situatie tussen u en je man, tussen u en je vader, tussen u en je ex-boss of je boss en de geheim van deze persoon en de geheim contract dat deze persoon heeft gecreëerd. En het komt allemaal boven water. Het moment komt op voor een zakenman of een man in de macht dat hebben ze macht fout gebruiken. Mensen komen achter dat deze man had some sort of een geheim contract gehouden en some sort of a travel document aan iemand gegeven en create some sort of a geheim contract en geef het aan iemand om some sort of a reisdocument en mensen is van op de hoogte. En het eind komt hier aan omdat there was some sort of a manipulatie van reisdocument en identity en how deze man manipuleert de situatie en een eind komt. En zo het says genoeg. Het is genoeg. Whatever the situatie, het is genoeg. En ik zie een eind is hier om. Mensen komen achter dat een advocaat is echt niet een advocaat, maar het is als if je advocaat komt achter dat een vrouw en zijn moeder heeft heel veel mensen opgelicht. En is niet alleen in Nederland, maar in andere landen. Deze jonge dame, een scorpion of een crave en een Leo, hebben heel veel mensen opgelicht, heel veel geld. Dames en heren, het is een krachtige maand. Ik wens jullie een fijne maand. Niet vergeten te kijken. Laten we eens even zien. Moeder met kinderen. De eerste week gaat jullie effect. Oké, moeder met kinderen.
Het tower moment komt voor een Leoman en een Ramman. Vanwege doordat mensen recognize de oneerlijk spelletje. En een Leoman en een Ramman rise documentatie wordt gescrambled. Vanwege doordat deze mensen zit data en informatie, rise document en data en informatie te falsificeren. En het komt even boven water. Vuurmensen, de tweede week, kijk uit voor de tweede week en ga even luisteren naar je lezing, especially voor de Ram. Iedereen, alle vuurmensen, Ramli of boodschapten mensen. Watermensen, je bent in de laatste week en de tweede week. Harde mensen, je bent in de eerste week, harde mensen. De watermensen is allemaal in de laatste week. Dan we zien de tweeling is hier. Niks van de waterman. Niks van de tweeling. Maar niks voor de weeskal. Maar voor de tweeling wel. En dat is in de tweede week. Dus ik zie niks voor waterman mensen. En niks voor tweeling mensen. Dat komt op. Dames en heren, ik vind jullie geweldig. Ga even kijken aan je eigen zodiac energy. Namaste, tot volgende week.